Provincie kiest definitief voor het opknappen van gevaarlijke Zanddijk. Het is vrijdag 6 november. Dit is Zeeland Nu. Rondweg door de polder van de baan. NS-station ontruimt na vondst van verdachte tas. En gemeenteraad stemt eilandjes weg. Dag, dames en heren. De Zanddijk bij Ierseke wordt aangepakt en aangepast. Dat heeft Provinciale Staten vandaag besloten. De weg is een van de gevaarlijkste wegen van Zeeland en er wordt al jarenlang over gepraat hoe de verkeerssituatie beter kan. De Zanddijk is de verbindingsweg tussen de A58 en Ierseke. Het is een bochtige dijk waar regelmatig ernstige ongelukken gebeuren. Er is 10 jaar over gepraat en er bleef uiteindelijk 2 plannen over. De dijk opknappen of kiezen voor een nieuwe weg, dwars door de polder. Aanleg van een nieuwe weg heeft een tijd de voorkeur gehad. Betere aansluitingen en geen smalle dijk meer. Maar er was geen landelijke medewerking. Nog Rijkswaterstaat, baas van de A58, nog het Rijk wilde aan die nieuwe weg meewerken of betalen. Dus koos het dagelijks provinciebestuur voor een goedkopere optie. Het aanpakken en aanpassen van de huidige weg. Provinciale Staten stemden vandaag in met dat plan. Volgens het CDA kan het ook niet anders. Het Rijk is glashelder. Nu niet, dan niet en nooit niet gaan we bijdragen. Het is nogal wat, meneer de voorzitter, als u daar woont. Als u daar misschien generaties lang woont. En aan de hand van een beslissing van de provincie moet dat huis tegen de vlakte. Omwonenden hebben al gezegd te gaan procederen. Deskundigen zeggen dat de aanpak onveilig is. Toch vindt de meerderheid het een goed plan. Zojuist hebben we met elkaar natuurlijk toch wel vastgesteld dat het van de provincie echt een forse investering vraagt. Dat is ook zo, maar dat hebben wij er graag voor over. De meerderheid althans van de Provinciale Staten. Forum voor Democratie ziet het anders. Voor ons is elke onteigening van een woonstee eentje te veel. En het is overduidelijk dat bij de optie roze-zwart dat er een aantal gezinnen gewoon negatief de huis uit moeten. Maar de meerderheid van het provinciebestuur wil geen uitstel meer en gaat de huidige weg dus aanpassen. Bij het provinciehuis in Middelburg staat verslaggever Marieke Kerkland. Marieke, ja, alle mensen in de omgeving leken toch een voorstander van dat tracé door de polder. Maar Provinciale Staten hebben dus vandaag definitief gekozen voor het goedkoper verbreden van de bestaande dijk. Ja, dat klopt. Dat wil natuurlijk zeggen dat er nu dus een politieke beslissing ligt. Het is een provinciale weg, dus politiek is dat besluit genomen. Maar dat wil inderdaad nog niet zeggen dat die weg er ligt. Zoals je net ook al hoorde, de omwonenden die gaan procederen. Dus het kan nog een lange juridische strijd worden. Marieke, dan even over die vergadering zelf. Want ja, heel veel mensen die die beelden bekijken, die zijn toch wel heel verbaasd dat voor deze vergadering de statenleden gewoon weer in die statenzaal zitten. Boven op elkaar, weliswaar met schermpjes ertussen, maar toch opvallend. Ja, dat klopt. Het was inderdaad een fysieke vergadering, dus ze kwamen echt allemaal bij elkaar. Nou, dat is niet helemaal waar. 2 statenleden van de Partij voor Zeeland hebben gezegd, wij zijn er niet bij. Wij vinden het niet verantwoord. Ook andere mensen hebben dat gezegd. Een viroloog, een bekende viroloog hier uit Middelburg, die was het er ook niet mee eens. Maar goed, het provinciebestuur, meneer Polman, de commissaris voor de Koning, heeft gezegd van het kan wel, het kan op deze manier goed geregeld worden. Maar inderdaad, het leidde nogal tot wat discussie. Marieke Kerkland, dank je wel. Want François Babijn van de Partij voor Zeeland voert een strijd tegen dit fysiek vergaderen van Provinciale Staten onder de huidige omstandigheden. Terwijl dus commissaris van de Koning Han Polman het wel verantwoord acht om bij elkaar te komen, zegt Babijn dat dit tegen het advies van de eigen overheid is. Lege stoelen in een verder gevulde statenzaal in Middelburg vandaag. Ondanks de verscherpte maatregelen van het kabinet en de opschaling van de coronasituatie in Zeeland van zorgelijk naar ernstig, besloot commissaris van de Koning Han Polman dat het verantwoord is om met een voltallige statenbezetting te vergaderen. Nou ja, voltallig. Onder andere de Partij voor Zeeland is er niet bij. Omdat wij het niet verantwoord vinden om fysiek te vergaderen in deze tijd. En de wetgever heeft de mogelijkheid geboden om digitaal te vergaderen. Babijn vindt dat Provinciale Staten een voorbeeldfunctie heeft en de richtlijnen van de landelijke overheid moet ondersteunen. Want als je dus aangeeft, burgers van Nederland, blijf zoveel mogelijk thuis, niet meer dan 2 personen over straat. Dat is toch een heel helder signaal. En wij gaan dan met 50, 60 man in 1 ruimte vergaderen. Die voorbeeldfunctie is sowieso lastig uit te dragen. Zo blijkt uit eerdere vergaderingen in Studio A58. Terwijl daar veel makkelijker afstand gehouden kon worden, vergat een deel van de statenleden die afstand ook daadwerkelijk te houden.
Babijn gelooft dat dit niet is uit te bannen met fysiek vergaderen. Nee, je loopt gewoon risico en dat moet je gewoon vermijden en dat kan. Zeeland is de enige provincie waar volledig fysiek wordt vergaderd. Alle andere provincies doen het online of in een zogenoemde hybride vorm. Er zijn dan minder statenleden per onderwerp aanwezig en het stemmen gebeurt thuis per computer. De Zeeuwse statenleden die niet durven te komen, staan nu dus buitenspel. Ze zijn op democratische wijze gekozen, maar ze kunnen geen gebruik maken van een democratische stemrecht. En dat vinden wij niet collegiaal. Die collega's zijn verdeeld in hun opvatting. Er is sympathie voor de standpunten, maar toch ging de vergadering gewoon door. Forum voor Democratie probeerde in een nieuwe poging om via een motie in Den Haag aan te dringen op het veranderen van de wetgeving, zodat er zowel thuis als in de Statenzaal mee vergaderd en gestemd mag worden. Die motie haalde het niet. Op onze website en op onze app reacties vanwege de kwestie. Zo reageert hoogleraar immunologie van de UCR Ger Rijkers na het zien van de beelden van de fysieke vergadering. Hij noemt het volstrekt onverantwoord en ook tegen de regels. Het station in Goes is vanochtend 2 uur ontruimd geweest nadat er een verdachte tas was gevonden. Rond 8 uur vanochtend vertelde de politie tegen reizigers dat zij het station moesten verlaten en dat het treinverkeer rond Goes werd stilgelegd. Na onderzoek van onder meer de explosieve opruimingsdienst en de inzet van speurhonden bleek er niks aan de hand te zijn. Het ging om een dubbele fietstas die bij de lift op het station was achtergelaten. En om 10 uur werd het treinverkeer weer hervat. Vanwege het aantal nieuwe coronabesmettingen is het risiconiveau in Zeeland officieel verhoogd naar ernstig. Zeeland was nog de enige regio waar het lagere risiconiveau zorgelijk gold. En aan die uitzonderingspositie komt dus nu een eind. Er zijn het afgelopen etmaal 107 nieuwe besmettingen in Zeeland bijgekomen, met name in Zeeuws-Vlaanderen. En dat is zeker minder dan gisteren, toen er 158 besmettingen waren. Maar je kunt nog niet van een afvlakking spreken, daarvoor zijn er meer dalingen nodig. Rijwielhandelaar Rens Petit in Middelburg maakt ruimte in zijn winkel om straks vuurwerk te verkopen, wat hij al ruim 20 jaar doet. Maar het kabinet denkt erover de vuurwerkverkoop straks te verbieden, om in deze coronatijden drukte in ziekenhuizen van vuurwerkslachtoffers te voorkomen. Maar wat gaat Petit dan doen met zijn onverkochte vuurwerk? Zelf afsteken, dat mag dan ook natuurlijk niet. En dat wordt ook een beetje te veel hoor. Ik hoop op een goede compensatie van de overheid en dat er ook wat dat het retour gegeven mag worden. Er zijn wel wat geluiden van dat er wat geregeld wordt. Maar ze kunnen moeilijk ons met vuurwerk blijven zitten. Kijk, ik sla je vuurwerk op vanaf half november tot februari. En daarna mag ik het niet meer in huis hebben. Dus het moet weg. Petit hoopt dat zijn winkel er over een maand zo uitziet, maar dat is dus allemaal nog onzeker. Zeeuwen laten onnodig subsidie liggen om hun huis te verduurzamen. Dat zeggen de 13 gemeenten in onze provincie. Het gaat over de regeling reductie energiegebruik, oftewel de RRE-gelden. Woningeigenaren kunnen op de website duurzaambouwloket.nl een voucher van €90 aanvragen, waarmee ze bijvoorbeeld een energieadviseur thuis kunnen laten komen, de ketel kunnen laten optimaliseren of een bespaarbox met ledlampen kunnen aanvragen. Emma Heesters is de winnares geworden van de MTV Best Dutch Act. De zangeres uit Schravenpolder won van onder andere Davina Michel en Suzanne en Freek. Emma Heesters is de eerste vrouw in 10 jaar tijd die deze award wint. De laatste keer dat dat gebeurde won Carol Emerald. De afgelopen jaren ging de prijs naar onder andere Broederliefde en Kensington. Emma Heesters stond dit jaar op 2 in de top 40 met het nummer Pa Olvidarte, dat ze samen opnam met Rolf Sanchez. Brouwerseiland, het park met ongeveer 300 vakantiehuizen op eilandjes in het Grevelingenmeer, lijkt helemaal van de baan. Want gisteravond zei de gemeenteraad van Schouwen-Duiveland nee tegen het gewijzigde plan voor Brouwerseiland. Raadsleden vonden onder meer dat ze veel te weinig tijd hadden gekregen om het nieuwe plan goed te bestuderen. Brouwerseiland, luxe vakantiewoningen op eilandjes in het Grevelingenmeer. Maar de gemeenteraad van Schouwen-Duiveland voelt er niets meer voor. Voor projecten als het voorliggende project is op ons eiland geen plaats meer. En voor dit standpunt is bij voor- en tegenstanders overeenstemming.
genoeg is genoeg. Gisteravond zei de Raad nee tegen een vernieuwd plan voor Brouwerseiland. Een eerder plan was vorig jaar al gesneuveld bij de Raad van State. Dat dit nu weer niet lukt, vindt een enkel raadslid jammer. Dat partijen draaien is ieders goed recht. Maar de VVD heeft dat niet gedaan, omdat we van mening is dat de hele procedure weliswaar lang, maar compleet is gevoerd. En we de zoete vruchten van het project voor ons eiland in beeld hebben gehouden. Maar de meeste raadsleden zijn blij dat dit niet doorgaat. Wat we echt niet willen, dat is verkermissing en het volbouwen van de kust. De rust en de ruimte die we hier hebben, dat zijn onze pareltjes en die moeten echt behouden blijven. D66 heeft de vorige ronde tegen Brouwerseiland gestemd en sindsdien vele malen duidelijk gemaakt dat we tegen Brouwerseiland zijn en blijven. Laat dat voorop staan. Voorlopig is het project Brouwerseiland dus van de baan en misschien gaat het voorgoed niet door. Ja, naast mij staat Marijn Trouwborst. U bent vertegenwoordiger van de projectontwikkelaar, hè, Brouwerseiland BV. U bent natuurlijk zelf ook juriste. Ja, is Brouwerseiland nu inderdaad voorgoed van de baan? Dat moet nog maar blijken. We bestuderen op dit moment het raadsbesluit en de gronden die de raad heeft aangevoerd om nu het bestemmingsplan niet vast te stellen. En de vraag is of dat stand gaat houden. Ja, want vorig jaar stapten, of in ieder geval eerder stapten natuurorganisaties naar de rechter om Brouwerseiland tegen te houden. Gaat u dan nu ook naar de rechter daarvoor stappen? Om het toch ervoor te zorgen dat het doorgaat? Het is zeker niet uitgesloten dat we de rechter gaan vragen een oordeel te vormen over het besluit van de raad. Ja, u kan ook naar de rechter om een schadevergoeding te vragen, hè? Wellicht. De vraag is of de raad niet dit bestemmingsplan gewoon had moeten vaststellen. Dat is correct. Nou zeiden de raadsleden dat ze te weinig tijd hadden gehad, hè, om het hernieuwde voorstel voor Brouwerseiland om dat te bestuderen. Ja, dat hebben wij gehoord. Het is de vraag of dat daadwerkelijk waar is. Het plan dat nu voorlag is nagenoeg hetzelfde als in 2017. En verder vond het college die bepaalt het moment waarop ze de raad inschakelt. Ja, wat was er dan anders nu aan dit nieuwe voorstel? We hebben de gebreken die de Raad van State heeft geconstateerd hersteld. En we hebben een elektrificatieconcept erin toegevoegd, ofwel uitsluitend elektrisch verkeer. Ja, zonnepanelen waarschijnlijk ook. Dat was er al. Het gaat vooral om het elektrisch vervoer. Ja. Als je nou kijkt op onze site, dan zie je toch heel veel reacties van Zeeuwen die het gewoon niet eens zijn met Brouwerseiland. Die willen die eilandjes niet in het Grevelingenmeer. Dat hebben wij gezien, dat die reacties er zijn. Er zijn tegelijkertijd ook een heleboel positieve verhalen. Het aantal aanvragen om al daar een woning te kopen of vakantie te komen vieren is enorm toegenomen de afgelopen weken. Dus het is heel jammer dat Brouwerseiland er voorlopig in ieder geval niet komt. Mevrouw Trouwborst, dank u wel. Hartelijk dank. Een prachtige dag vandaag met een felle zon en af en toe wat sluierbewolking. Met windkracht 3 tot 4 konden de zeilers nog even het water op. En ook morgen een zonnige dag met zachtere temperaturen, al zijn de nachten koud. Zondag meer bewolking en dan maandag weer wat regen. In terugkieken straks het ontstaan van het oude miniatuur Walcheren in Middelburg. Het werd van hout gebouwd, want het was de bedoeling dat het maar een paar maanden zou duren, die tentoonstelling. En toen was het zo'n succes dat ze gezegd hebben, nou, voorlopig maken we er een semi-permanente tentoonstelling van. Nou, en zo heeft het 50 jaar geduurd. Ja, dat dus zometeen in terugkieken, gevolgd door het uitgebreidere weerbericht met een kijk op het weekend. Morgen dan ben ik weer bij u terug met een nieuwe Zeeland Nu en dan ook met het weekoverzicht. Graag tot dan en alvast een mooie vrijdagavond.